Download the free Stingray Music mobile app. Well, they build their houses in preparation for the king, and they line the sidewalks with every sort of shiny thing. They will be surprised when they hear. Pagwa ook dit jaar behoorlijk gevierd. Arbeidsomstandighedenwet wordt nieuw instrument ministerie van Arbeid. En vrouwen van Barbados demonstreren tegen geweld dat tegen hen gepleegd wordt. Het is maandag 13 maart 2017, een nationale vrije dag in Suriname. Ik hoop dat u een bezinningsvolle Pagwa-dag heeft gehad. Van harte goedenavond. Overal in Suriname is vanaf gisteren het Pagwa-feest gevierd. Het feest komt oorspronkelijk van de Hindoes, maar tegenwoordig is er geen onderscheid te maken tussen ras en of geloof op Pagwa-dag. Gisteren vond de Holika-verbranding plaats, waarvan u het volgende verslag krijgt. En daarna volgen fragmenten van de Pagwa-viering in de Palmentuin. Een Shubholi, ook aan de totale gemeenschap, ook aan de directie van STVS, allemaal Shubholi. We zijn aan de vooravond van het feest vieren, natuurlijk Holi Pagwa feest. En u heeft gezien, zo even hebben wij brandstapel verbrand. Dat is Holika verbranding. Holika dahan noemen wij dat in het Hindoestaans. Maar Holika verbrand tegenwoordig. Ik weet bijna alle Surinamers wat het betekent en wat het is. Maar dat is aan de vooravond van Pagwa. Doen wij omdat in een dorp waar een koning woonde. Die koning zei dat hij God was, een heel groot dorp. En iedereen geloofde hem dat hij God was. Maar hij had een zoon die Prahlaat heette. En die zoon zei van nee, jij kan geen God zijn. Toch God is universeel, God zien we niet. God is machtig, jij kan geen God zijn. Maar om een lang verhaal kort te maken. Ja, hij beweerde alleen maar dat hij God is. En hij zei zoon, dan moet je maar bewijzen dat ik geen God ben. Op zo'n manier is eigenlijk de zus van de koning. Die Holika heette, heeft hij tegen de koning gezegd van weet je wat, we zullen bewijzen dat jij God bent. Ik ga op een brandstapel zitten met hem op mijn schoot. En op het moment dat we dan brandstapel aansteken, zal hij verbrand worden. Ik zal dan levend eruit komen. En dan is dat een bewijs geleverd dat de koning God is. Oké, die zoon was helemaal niet bang. Die zei, is goed, oké, dan gaan we maar dat doen. En ze hebben iedereen van het dorp uitgenodigd om daar aanwezig te zijn. Ze hebben een heel groot brandstapel gemaakt. Die zus van die koning is daar op de brandstapel gaan zitten. Dus Holika dus. Holika. En de zoon van de koning die gaat ook met haar op haar schoot zitten.
En door een aantal ceremonies natuurlijk, religieuze ceremonies, heeft men dan de brandstapel aangestoken. En wat zit men op een eind? Dat die zus verbrand is en dat die zoon levend eruit is gekomen. Dus God heeft dan in principe daar geopenbaard om hem levend te houden. Zodoende is men gaan geloven van nee, God is universeel, God kan je niet zomaar zien. En niet dat de koning God is, maar dat iets anders was, is God. En men was zo blij, dat men na het afkoelen van het asgedeelte, men met dat as is gaan strooien. Dat doet men door, daarmee is men gaan strooien en met as is men begonnen dan te spelen. Dat is dan de aankondiging van de Holy Pagua. Dat is de overwinning van het goede op het kwade. 1, 2, 3. Wat heb je allemaal gedaan voor vandaag? Nou, sowieso natuurlijk lekker gegeten, met de familie samen geweest. En uiteindelijk naar Palmetuin gekomen. Je ziet het, je wordt van alle kanten ingezegend. Ik wil weten of je het ook hebt gezien dat het een beetje drukker geworden is. Hè? Geweldig. Ik hou ervan. Dit is precies wat het moet zijn. Wat zou Suriname van een sporter kunnen meenemen in verband met Pagua? Dat je achter je dromen aan moet gaan en willen. Iets willen is niet voldoende. Dus als je iets wil hebben, moet je ervoor gaan. Gewoon doen. Nou, ik geniet ervan. Ik kom net van Kommerwijnen. Yes. En ik dacht, ik ga dan met die kinderen toch nog eventjes naar de Palmetuin. Wat was er in Kommerwijnen? Ja, familiefeest. Ik heb Hindustaanse familie, ja. Okay. Ja. Je hebt echt kleur en zo. Dus je hebt nog niets hier gedaan eigenlijk? Nee, ik kom net binnenlopen. Wat zouden we als Surinamers moeten meenemen als er wordt gesproken over een overwinningsfeest als Pagua? Ik denk dat het belangrijk is om mee te nemen dat we sowieso een eenheid moeten vormen om te begrijpen dat we alleen dan zullen overwinnen. En ik denk dat dit feest wel, mits iedereen daar dan ook mee aan meedoet op die manier, denk ik dat het wel op de juiste manier tot uiting komt. Wij voelen ons heel gelukkig. Ja. Wij horen allemaal samen. Wij hebben het super tof om allemaal zo gekleurd rond te lopen. Dan is iedereen echt zo gelijk. Ja. Precies. Hadden jullie eerder van dit feest gehoord? Enkel een beetje gelezen op internet. Gelezen op internet, maar zelf hebben we nog niet kunnen meedoen. Nou, wat gaan jullie nog doen voor vanavond? Naar het Onafhankelijkheidsplein gaan, denken we. En vooral genieten. Ja. It's a lot of colors and that kind of things and a lot of happiness. Only colors. I heard that you take care of your shirt, that it could be a little bit dirty. Later op de avond een uitgebreid verslag over de viering van Pagua in Suriname. De arbeidsomstandighedenwet wordt het nieuwe instrument van het ministerie van Arbeid. Deze wet zal de 70 jaar oude veiligheidswet van 1947, die tekortschiet, vervangen. Het ontwerp is aangeboden aan minister Suwarto Mustaja van Arbeid door de commissie Modernisering Veiligheidswetgeving. Tegelijkertijd mocht de minister ook een wetsontwerp in ontvangst nemen, gericht op de instelling van ondernemingsraden in bedrijven. Het ontwerp Arbeidsomstandighedenwet heeft het karakter van een raamwet. Deze wet bevat algemene bepalingen en richtlijnen over het nieuw arbeidsomstandighedenbeleid in bedrijven, zoals het bevorderen van gezondheid, veiligheid en het welzijn van werknemers. Het wetsproduct heeft tot doel ongevallen en ziekten die veroorzaakt worden door het werk te voorkomen en de verantwoordelijkheid van werkgevers en werknemers te vergroten. De nieuwe veiligheidswetgeving moet nog worden gecompleteerd met specifieke veiligheidsbesluiten en beschikkingen. De minister wil in deze regeerperiode 20 arbeidswetten goedgekeurd krijgen. In Suriname vindt gemiddeld elk klokuur een bedrijfsongeval plaats en dit komt neer op jaarlijks meer dan 2400 bedrijfsongevallen. Per jaar laten 12 tot 18 werknemers het leven als gevolg van een ongeval op het werk. De president bezoekt het dorp Puketti. Hij oriënteert zich met een delegatie in het Marowijnengebied, in de dorpen die onlangs waren geteisterd door een overstroming. Het kabinet van de president maakt het volgende verslag.
en nous sabi taki futu pasi na wan fu de mo gan problem falibaya awan fu kagi bilo bika bilo na man ko freya opu awan fu kagi opu bika opu no man ko freya abilo en we bi bitaki vous faites un bon emplacement qui foutu passé ou alors on trouve que le camp sabon snel pas basse ou un woko tap d'un sanjo ou un woko tanga tanga à l'infa liba kafi ou un lecti seiker en a indentenge koyaso à la d'un problème fugosonto fusco tori fufufu tori à la mala ou si ou sani. President Bouterse laat Dilip Sarju overvliegen om zich te oriënteren over de situatie die zich de Phuketi bij de Futupasi al hier voordoet. De bewoners hebben aangegeven dat in het verleden ze hun lading niet hoefden te lossen om te sjouwen naar de andere kant van het eiland. Er was een spoorbaan met trolley die gebruikt werd om de boten van de ene naar de andere kant te vervoeren. Reeds langer dan 10 jaar is dit niet meer in functie. En dit zorgde voor stagnatie van economische activiteiten voor de bewoners van het achterland. De president had eerder op de dag een onderhoud met de Graman hoe een gezamenlijke oplossing met de gemeenschap kan worden bereikt. Investuur is een belangrijk instituut bij het wegwijs maken van buitenlandse investeerders binnen het Surinaamse investeringsveld. In de investeringswet staat dat er een begeleidingsinstituut moet worden ingesteld waar investeerders informatie kunnen vinden over investeren in Suriname. Hoewel het parlement sinds 2002 de investeringswet heeft goedgekeurd en aangenomen, kan Investuur nog niet van de grond komen, zegt de voorzitter van de Nationale Assemblée, Jennifer Geerling-Simons. In de investeringswet is bepaald dat de staat Suriname een soort one-stop window moest opzetten en dat heet Investuur. Luistert u naar die wet. Die wet bestaat al minstens vanaf 2002. Precies de datum heb ik nu niet in mijn hoofd, maar in begin jaren 2000. Investuur is nog nooit opgezet. Twee regeringen Venetiaan, een regering Bouterse. Daarom zeg ik, we kunnen natuurlijk kijken naar elkaar en vinger wijzen. Maar waarom is er geen investuur opgezet als we het in die wet hebben? Volgens de assembleevoorzitter wordt er voortdurend bij de regering gekeken naar mogelijkheden om dit belangrijke instituut voor het aantrekken van buitenlandse investeerders op te zetten. Dus nu is de regering bezig. En ik bel ze regelmatig om te vragen wanneer wordt het opgezet. En ik begreep dat het staatsbesluit nu bijna klaar is, maar wij zullen de regering zeker blijven vragen daarna. Omdat wanneer ondernemers in dit land komen, en het is niet nu, dan worden ze van de hak naar de tak gestuurd. En de helft of meer van ze vertrekt maar weer, onverrichter zaken. Daarom hadden we gezegd dat er investuur moest komen. 1 plaats waar ze naartoe kunnen voor alle zaken. Dat is de eerste stap. Dat ding is nooit gemaakt. Als Suriname op de lijst van Doing Business wil stijgen, dan is Investuur onvermijdelijk, aldus mevrouw Simons. Op donderdag 9 maart, jongstleden, is via de International Health Regulations Coördinator Nederland melding gemaakt van een bevestigd geval van gele koorts, geïmporteerd uit Suriname. Een Nederlandse toerist die eind februari gedurende 2 weken in Paramaribo vertoefde en niet gevaccineerd was tegen gele koorts, heeft deze ziekte naar Nederland gebracht. Dit gerapporteerd geval is geïsoleerd, dat wil zeggen dat er geen sprake is van een uitbraak of epidemie in Suriname. Na de rapportage is het Standard Operations Procedures Plan, dat vorig jaar november met behulp van de PAHO-WHO is geformuleerd, in werking gesteld.
Nader onderzoek naar de omstandigheden van de besmetting en maatregelen zijn door het Bureau Openbare Gezondheidszorg afgesproken met de Pan-Amerikaanse Gezondheidsorganisatie, de PAHO, de Medische Zending en de RGD, de Regionale Gezondheidsdienst. De gele koortsvaccinatie wordt in risicogebieden opgevoerd en de muggenbroedplaatsen zullen worden uitgeroeid. De acties moeten ertoe leiden dat de kans op verspreiding van het gele koortsvirus binnen de kortst mogelijke tijd de kop in wordt gedrukt. Vanwege dit geval adviseert het Nederlandse ministerie van Volksgezondheid dat reizigers naar Suriname zich laten vaccineren tegen gele koorts. Vandaag heeft de Rotaract Club Paramaribo het Community Service Project genaamd The Fresh Start opgeleverd aan de Esther Stichting. Dit project heeft als doel een nette omgeving te creëren voor mensen, voor de bewoners van de stichting, zodat ze zich comfortabel voelen. Er is vanaf 4 maart tot vandaag gewerkt aan het schilderen van 13 kamers. De Rotaract heeft ook koelers overhandigd die door Hotel Marriott zijn geschonken. Suleyma Deusaan, president Rotaract Club Paramaribo, en Liefda Somo, directeur Esther Stichting, over de activiteit. We hebben het bericht gekregen van een van onze members dat de Esther Stichting bezig is met renovatie. En we dachten meteen om onze bijdrage te leveren. We hebben geen financiën, we zijn dan op zoek gegaan naar sponsoren. Het is ons gelukt, we hebben sponsoring gehad van ESU Verva. En ook Marriott heeft een bijdrage geleverd door koelers aan ons te geven, kamerkoelers. Holkens Leber en Veef heeft ook financiële bijdrage geleverd. En ja... Esther Stichting, het is onze eerste keer dat we een project hebben gedaan met Esther Stichting. Maar we zijn wel van plan om verder met ze door te werken. Want ik zie wel dat de nood hier echt groot is. De kamers die waren er en we hebben heel wat aanvragen van mensen die staan op onze wachtlijsten. En natuurlijk wil je mensen helpen, maar de mensen moeten ook terechtkomen in een gezond milieu. Dus wij zijn gestart om de kamers te renoveren. We waren al eigenlijk zover, maar ze hadden geen kleur. We waren niet in staat om ze te schilderen. En ze hebben ons hiermee geholpen. Binnen de activiteit was er ook een educatief gedeelte voor de bewoners van de Esterhof. De Esther Stichting vangt mensen op die door lepra zijn getroffen. Liefda Somo geeft aan wat ze nog wil bewerkstelligen. Maar wat ik zeker van het jaar wil realiseren is dat we hier helemaal asbestvrij krijgen. We hebben nog asbestdakranden en dat kost ons heel wat geld om ze te vervangen. Dus een van de doelen die heel veel prioriteit geniet is het helemaal verwijderen van de asbestdakranden. Als je kijkt hebben we nog heel wat renovatiewerk te doen. Wat dat betreft hebben we echt een achterstand. Het is zo dat de meeste bewoners liggen op een normaal bed. Maar om te verplegen, te verzorgen, heb je echt een bed nodig die hoog en laag gaat. En het personeel voelt het echt aan de ruggen. Dus omdat ik zelf verpleegkundige ben, vind ik dat een onmogelijke zaak. Maar natuurlijk kunnen wij dat ons niet permitteren, ook de bewoners niet. Dus we zijn dringend op zoek naar functionele ziekenhuisbedden, zodat we gericht kunnen verzorgen. Vandaag herdenkt de Rotaract wereldwijd haar 49ste oprichtingsdag. Suleyma Deugdzaam hierover. Dus vandaag is World Rotaract Day en ja, zoals u zei, celebraten we de oprichtingsdag van de eerste Rotaract Club in de hele wereld. De hele week tot en met zondag is World Rotaract Week en zullen we verschillende activiteiten hebben. Behalve Paramaribo zijn er nog 2 andere clubs die ook in de loop van de week projecten gaan uitvoeren. En op zaterdag 18 maart hebben wij gezamenlijk een project waarbij we met elkaar bezig gaan zijn om de jaardag om de Rotaract te vieren. De president, mevrouw Deugdzaam, vraagt de samenleving de projecten van de Rotaract te ondersteunen. De behoefte om naschoolse activiteiten te ontplooien is groot. Ouders vragen de crew van Dance Bootcamp Events
of ze naast de jaarlijkse bootcamp ook meer kunnen doen met de kinderen. Marcelino Zandwijken van Dance Bootcamp Events merkt op dat de ouders willen dat hun kinderen verder in de juiste richting worden gestuurd. En we kregen de vraag van mensen na het evenement van oké, maar wat nu? Wat moet er nu gebeuren? De kids hebben de verschillende dansstijlen ervaren. En zo dachten we van oké, we kunnen een dansschool oprichten waarbij we ze gewoon elke week kunnen sturen in de juiste richting voor een bepaalde dansstijl. Dus Dance Bootcamp is eigenlijk de main thing waaruit alles is ontstaan. Op 14 maart wordt naast Bibliotheek De Hub de dansschool van de Dance Bootcamp Events geopend. De Hub is de juiste plek voor de organisatie, want dan worden ook de naschoolse activiteiten uitgevoerd. Dance Bootcamp Events zal zich ook op een ander gebied concentreren, waarover Zandwijken het volgende zei. Nou, we geven dus danslessen, maar we wilden een breder bereik hebben. Omdat niet iedereen wil dansen. Sommige mensen willen acteren, sommige mensen willen zingen, sommige mensen willen knutselen. En zodat we dachten van oké, als we meer kids willen bereiken, moeten we het niet alleen op dans houden. Dus vandaar dat we dachten oké, we kunnen nog meer activiteiten toevoegen. En zodoende de naschoolse activiteiten in dans. Ik bedoel, in acteren, knutselen, theater, zingen. Bij de jaarlijkse Dance Bootcamp events maakt de samenleving kennis met diverse dansstijlen. Ook worden regionale en internationale dansers en choreografen naar Suriname gehaald voor kennisoverdracht. Dance Bootcamp events houdt haar activiteiten in Noord- en Zuid-Paramaribo. En er zijn plannen om ook naar de districten te gaan. Vrouwen van Barbados hebben gisteren besloten, zondag, dat ze niet langer willen zwijgen over het geweld dat tegen hen gepleegd wordt. Een groep mannen en vrouwen gaven gehoor aan de oproep van de Foundation Life in Leggings, Caribbean Alliance Against Gender-Based Violence, om in een mars door de straten van de Barbadiaanse hoofdstad Bridgetown te lopen. Doel van de mars was om een einde te maken aan pesterijen en alle vormen van geweld. Met leuzen als Don't Pst Me en My Body My Rules liepen ze door de straat van Bridgetown met als eindpunt Queen's Park, waar ze boodschappen van solidariteit van genderrechten activisten konden ontvangen. De oprichter van de beweging Life in Leggings, Caribbean Alliance Against Gender-Based Violence, Ronel King, beschreef de opkomst als empowerment moment en zei dat er plannen zijn om de campagne voort te zetten. Vergelijkbare marsen werden zondagmiddag ook gehouden in 6 andere Caribische landen, te weten Antigua en Barbuda, de Bahama's, Dominica, Guyana, Jamaica en Trinidad en Tobago. 2 dagen voor de verkiezingen in Nederland zijn de 2 hoofdrolspelers, de liberale premier Mark Rutte van de VVD en zijn extreemrechtse uitdager Geert Wilders van de PVV, eindelijk rechtstreeks met elkaar in debat gegaan. En dat ging er beschaafd aan toe, maar 1 ding is zeker. Ze willen nooit met elkaar samenwerken. Een van de belangrijkste onderwerpen van het debat was natuurlijk de spanning tussen Turkije en Nederland. Ik denk wat wij zaterdag gedaan hebben is ongekend. Een Turkse minister de toegang tot het vliegveld weigeren hier in Nederland, Schiphol of Rotterdam, en een Turkse minister uitzetten. Leiderschap is nu ook vanuit Nederland niet verder escaleren. Maar als de Turken verder escaleren, dan zullen wij ons daar ook toe moeten verhouden. Nou ja, de Turken escaleren verder. Meneer Erdogan heeft gisteren opnieuw herhaald voor de televisie dat hij Nederlanders fascisten vindt, dat hij Nederlanders nazi's vindt. Hij heeft nota bene de helden die er op dat plein hebben schoongeveegd uiteindelijk, omdat het niet anders kon. Onze politieagenten willen ze voor de rechter dagen. Dus ik dacht, er is al geëscaleerd. En dan moeten wij niet, meneer Rutte, zomaar wat gaan staan en zeggen van we willen niet escaleren. We moeten antwoorden. Op zijn minst de Turkse ambassadeur en de rest van zijn staf lineair recht naar ons land uitzetten. Hier is wel... anders pikken we dat we worden beledigd en onze agenten ook. Maar hier is het verschil tussen vanaf de bank twitteren of het land besturen. Als je het land bestuurt, moet je verstandige maatregelen nemen. En dit is niet verstandig. Oké.
En daarmee is de toon gezet voor een snedig debat. Na de Turkije-ruil zijn de zorgsector, integratie en de economie aan de beurt. We zijn uit die crisis. We kunnen er nu voor zorgen dat mensen dat ook in hun persoonlijk leven gaan ervaren. Dat is een geweldige winst. Als we dat aan u hadden overgelaten, meneer Wilders, dan hadden we die moeilijke maatregelen niet genomen. Dan hadden we nu in de situatie verkeerd van Frankrijk en Italië, kwakkelende economieën met stijgende werkloosheid, met grote problemen. Ja, maar... Ik ben blij dat ik die verantwoordelijkheid heb genomen in 2012. Meneer Rutte, u moet niet aan geschiedsvervalsing doen. Dat heeft u de kiezer helemaal niet beloofd, wat u net zei. U heeft de kiezer beloofd dat de belastingen omlaag zouden gaan. U heeft de kiezer beloofd dat er geen cent meer naar Griekenland zou gaan. U heeft de kiezer beloofd handen af van de hypotheekrenteaftrek en een streng immigratiebeleid. En u heeft 5 jaar lang de kiezer voorgelogen. Nou, woensdag 15 maart vinden de verkiezingen voor de Tweede Kamer in Nederland plaats. De Turkse president Erdogan roept internationale organisaties op om Nederland sancties op te leggen. In een toespraak zei hij dat hij vindt dat Nederland zich gedraagt als een bananenrepubliek. Ook bekritiseerde hij andere Europese landen omdat ze Nederland niet aanspreken op de bedreiging van Turkse ministers. Nederland weigerde dit weekend 2 Turkse ministers de toegang. De ministers wilden campagne komen voeren voor Erdogan bij de 400.000 Turken in Nederland. Hollanda Avrupa Birliği üyesi bir hukuk devleti gibi değil, bir muz cumhuriyeti gibi davranmıştır. Demokrasi nutukları çekenlerin kendilerinin aslında bu değerlerden ne kadar uzak olduğunu tüm dünya gördü. Şimdi yaptıkları terbiyesizliğe kılıflar uydurmaya çalışıyorlar. Mızrak çuvala sığmaz. Yapılan işin adı bir skandaldır. Hollanda bu terbiyesizliğinin bedelini mutlaka ödeyecektir. Na het voorval met de Turkse minister van familiezaken braken er rellen uit bij het Turkse consulaat in Rotterdam. Turkije eist juridische stappen na het in hun ogen buitensporige optreden van de Nederlandse politie zaterdag tijdens de demonstratie van Nederlandse Turken in Rotterdam. Ook wil de Turkse overheid geïnformeerd worden over de toestand van gewond geraakte demonstranten. De Nederlandse premier Mark Rutte noemde rellen totaal onaanvaardbaar. Hij zegt er alles aan te doen om het conflict met Turkije op te lossen. Ik ga deescaleren, maar niet door excuses aan te bieden, luidde het duidelijk. En het dodental in Haiti is opgelopen naar 38 nadat een bus per ongeluk was ingereden op een menigte in de stad Gonaïves. 4 mensen die daarbij gewond raakten zijn afgelopen nacht overleden in het ziekenhuis. De feiten deden zich voor in de nacht van zaterdag op zondag om iets voor 4 uur. De bus reed eerst 2 voetgangers aan, waarbij 1 dode en 1 gewonde vielen, legde Marie Alta Jean-Baptiste uit, de directrice van de Haitiaanse civiele bescherming. Hij is al weggevlucht en kreeg 3 rara groepen, dat zijn marcherende muzikanten, voor zich en reed op hen in, voegde zij eraan toe. De buschauffeur vluchtte te voet weg voor de politie ter plaatse kwam en kon gistermiddag nog niet geïdentificeerd worden. In Haiti gebeurt het vaak dat bestuurders die betrokken zijn bij een ongeval wegvluchten omdat ze bang zijn gelyncht te worden door omstanders. Na het ongeval moest de politie zich haasten om de woedende mensen in bedwang te houden. De mensen die geen slachtoffer waren van het ongeval probeerden de bus in brand te steken met de passagiers er nog in, zei Faustine Joseph, coördinator van de civiele bescherming. De inzittenden konden in veiligheid gebracht worden. Nadat hij de eerste personen had geraakt, was de chauffeur bang om gedood te worden en vluchtte hij. Hij doofde zelfs zijn lichten om niet achtervolgd te worden, zei een anonieme politieman. De man werkt voor Blue Sky, een bedrijf dat trajecten tussen de belangrijkste steden van het noorden van Haiti en de hoofdstad onderhoudt. Ik wens u een fijne avond verder toe en een goede werkweek. Goedenavond.